In 5 woorden, ja, beginnen met het allerbelangrijkste, hè. Dat is papa. Ik heb jarenlang 100% gegeven op de projecten en dergelijke. En op mijn 40ste werd ik papa en ik moet zeggen, prioriteiten zijn verschoven. Verandering. Als de boel stilstaat, word ik nerveus. Impact is voor mij heel belangrijk. Zingeving, weten waarom dat ik doe wat ik doe en de relevantie duidelijk zien is essentieel. Anders doe ik het niet. Straat, jaren gewerkt op straat. Ongelooflijk veel gekregen, ongelooflijk veel geleerd. En als laatste, ik ben een chaussard en een gelukzak. Ik ben de juiste mensen op de juiste momenten tegengekomen. Ik heb gigantische kansen gekregen. We zijn eigenlijk juist begonnen met een nieuwe start-up. We vertrekken in een incubator, Station F in Parijs, de grootste start-up incubator in de wereld, waar dat we voor een stuk begeleiding gaan krijgen om technologie te gaan ontwikkelen om straat ook werkefficiënter te maken. Ik ben ervan overtuigd dat iedereen van ons team, dat die allemaal nog even duidelijk verbonden zijn met de missie en de impact die we wel hebben op straatjongeren. En ik ben me er absoluut van bewust dat als een organisatie groeit, dat daar structuurprofessionalisering in komt en dat het wel eens kan gebeuren dat posities en rollen en prestige bepaalde dingen kunnen overnemen van dat hogere doel als organisatie. En ik durf me toch wel sterk maken dat we wat dat betreft de dingen echt wel in de juiste focus hebben kunnen houden. En daar ben ik wel trots op. Het is allemaal begonnen met mobiele scholen. Hè. We hebben die mobiele scholen ontworpen en gebouwd om organisaties die werken met straatjongeren en straatkinderen, hè. Kinderen die onder de radar blijven van de systemen, om met hen aan de slag te gaan met non-formele educatie op straat. En als je de wereld wilt veranderen, dan heb je innovatieve ideeën nodig, maar je moet ook vooral authentiek leiderschap hebben om ze in de markt te zetten en de verandering waar te maken. En dan hebben we Streetwise opgezet. En wat doet Streetwise? Streetwise gebruikt eigenlijk alles wat we hebben geleerd in 15 jaar werken op straat met mobiele scholen, terugvertalen naar training in bedrijven. En op straat zie je heel veel miserie en ellende. Op straat kom je ook overal de kampioenen in overleven tegen. Gasten die het onmogelijke mogelijk maken in een wereld waar dat je echt geen cadeaus krijgt. En we zijn gaan kijken van wie zijn die winnaars op straat? Wie zijn de kampioenen in het overleven? Wie zijn de gasten die het beste om kunnen met die wereld van onzekerheid, van hoge competitiviteit, van crisis en dergelijke? En we hebben daar eigenlijk een profiel van gemaakt. En we zijn gestoten op een aantal competenties en attitudes die ons hier in West-Europa sterker kunnen maken als we die gaan ontwikkelen en ontplooien. Dus we leren op die manier van de straat en brengen dat terug naar bedrijven waar we dan die trainingen binnenbrengen. Werknemers en organisaties sterker maken. En het leuke aan het verhaal is dat zij betalen voor die trainingen en we 100% van die winst die we daar maken terug kunnen investeren in het opzetten van meer mobiele scholen op straat, om meer impact te hebben op straatkinderen. Limburg is voor mij thuiskomen. Ik heb jaren in Zuid-Amerika gewoond, ik ben constant onderweg en Limburg is altijd terugkomen bij de wortels, de essentie. Ik heb een fantastische jeugd gehad in Bilze, Giro-leider geweest, goede vrienden wonen daar, mijn familie woont daar. En ons kantoren zitten in Leuven, we zijn wereldwijd actief, maar we bouwen onze mobiele scholen nog in Bilze en in Limburg. En ik zou het emotioneel daar wel echt moeilijk mee hebben als die band zou verdwijnen.